But die video is long overdue, mensen. Die is long overdue. Anyway, kijk hier. Ja, waarom moesten we Afrikaans praten? Want ons moeten Afrikaanse mensen, man. Anyway, dit is een long overdue video. Kijk hier zo. Ik moet zeggen, een present storytime update voor jullie. Kijk hier zo. Hier gaat het. Anyway, alright. Zo is het zo. Alright. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ik word gebeld. Het is die ochtend, ik weet nog niet of het June of wat is het nou. Het is die ochtend, maar het was een June, man. Die ochtend, het was wel lekker herinnerige dagje geweest. Sinds ik in mijn werk, ik was thesis assistant, nou. Bij een laarschool geweest. Ik had nog een schoolmensen, nou, niet als relevant, die wanneer waren in de school. But anyway, ik was thesis assistant, nou. Zo, hier kom je dan in. Die ochtend, alles is good vibes, good in what. Sinds hij is me nou die good vibes, man. Maar nou, hier kom hij dan in. Ik word geroepen. Hij is zo, hoe ga ik scoren zijn eerste pauze, man. Sinds hij. Hoe hij scoort zijn eerste pauze. Ik word geroepen naar die kant toe, sinds hij. Ik ga toe. En ik kom aan en ik praat toe. Ja, wat is het en zo. Nou, zelf mij naar kijken. Het zijn nog heel zakken en goed en alle goed te krijgen. Want zij mogen naar die praat toe gaan, man. Dat week, man. Wat je zoekt, man. Dat week, man. Om mensen te jaapsen. Zijn. Nou gaan hij door, hè. En hij dan escalate en zo. Van, ik kan niet over die man verstaan. Die man wil mij verstaan. Is. Nou, niet de man. Ik ga toe. Ik kom. Ik ga toe huis toe. Zet me aan. Goed, en hier bij die joint. En ik ga weer naar hem aan zijn plek toe. Jij. Hier is 5-0. Hier is politie. Hier is gatas. En hier is broeder, zoals we nou noemen. Ik ga toe aan. Jij. Vrouw, officer achter mij. Man voor mij. Die man zegt mij, moet zitten. Ik zat toe. Die man vraagt mij, wat gaat aan? Nummer 1, ik is klaar, kwaad. Wat die bijna wat nog nooit zo met mij gepraat. Nou is die politie ook nog hier met mij. Obviously, ik is op een ander niveau. Ik reageer, oké, ik zie het over die brama. Ja, kan ik samen. Ik ga van je lach. Ik ga tegen fighten. Ik heb mezelf net gezegd, gaan maar met die mensen. Taiwan wordt ingevat. Ingereden moest nog, obviously. Kom die statie. Nou, Wellington statie. Gaat in. Mijn goede wordt aangeboekt. Mijn phone wordt aangeboekt. Fietsjes wordt uitgehaald. We moesten niet met suicide. Nee. En foto wordt gevat, so obviously. Nou, wie als ik nou weer zit, is een foto van mij op je system, verstaan. Maar kijk je niet, man. First day out. Ik ga in. Zet mij abonne. Ik vallie. Mijn ding was, toen hij het. Kijk je, allemaal is het daar niet mensen, man. Dat zit met voor mij nou. Is enkel zelfs één. Holding, als een holding zelfs in. Zet mij abonne in. Ik ga daar in. First day is alright. Eerste dag is alright. Ik survive de eerste dag. Nou. Hoe de dag komt. Je begint te spelen met mijn games op mij. Je begint met mijn games spelen op mij. Like, what the fuck? Wat is die? Wat de jel gaat die aan? Wat de fuck gaat die aan? Kom, wat? En nou wil ik uit. En nou kijk je hartstikke. Hallo mijn trassoetjes. En hij goed is zwaar. Maar de way met mijn games spelen met mij. Fucking tell ik goed om en ik ga naar gooien goed. En dan ben ik wel uit. Maar met mijn spelen ook games. Ik moet uitkomen hier. Ik moet niet bij de BC. Alright. Gaan toen maar aan. Dag 3 kom. En kijk ik eens op mijn knie, moment. Die dag 2 is aan, dus mijn knie en ik lekker niet. Kan niet slapen in de nacht. Maar die ochtenduren van dag 3. Wat ik zo en ik verraad. Kijk, als het mijn tijd is om nou te komen, laat me kwijt al. En dat is zo. En ik kom. Ik sta op, ik vouw alles op en zo. Zet alles op een lekker leveltje neer. Dat moet moeilijk, man. En jij, je komt wel. Sluit die dan op. Vraag me eens, ik moest nou mijn namen. Ik moest nou die namen en zo. En dan vraag van mij toe. Als het ik zei ja, dat is zeker. Hij vat me toe uit. Mind you, als het onkraan hij goed en ik kom uit, ik kan het zien niet. Kan het lekker zien niet. Hij strijd in de achterkant van de benen. Strijd om naar die hoofd toe. Maar het is daar ook kunnen schellen. Maar proceedings gaan, kort proceedings gaan. Wat helemaal wil zeggen wat is wat. Maar het zegt voor mij, ik moet een aanhouding blij. Vat me toe weer terug. Maar nou zit het voor mij in de schellen. Alles zit voor mij in een different in. Oké, zijn andere mensen. Oké.
Okay, en kom general as obviously general inquiries, general seeings, die mense ken nie vir jou nie, dis die eerste tyd nie. Hulle gaan vir jou try intimidate. Glo my, hulle gaan vir jou intimidate of try vir jou intimidate. Okay. Alright, net man. Al wat ek op my het as basis, 'n meekie stokkie en 'n 10 cent. Why moenie judge, you know. 'n meekie boksie en 'n 10 cent, maar die meekie boksie, so 'n stukkie van die ding van die meekie boksie so dan. En 'n meekie. Maar ek het 'n stukkie dinkie weer al gewoon, ek net die meekie op my en die 10 cent, so wat? Kyk, die man het aan my intimidate en ek het niks. Sien jy? So anyway, net 'n man. Ons wag tot die dag om is. En hy word ons getransport Ellendale toe. General inquiries. Ek weet nie of ek kan sê on camera, ek weet nie wat goed gaan ek kry nie. But ons kom maar so. En die een officer is nog as nice, hy sê vir my, okay, moenie worry nie, moenie besien hy is of so, nie wees net, ou net jou mannerism soos het moet wees, moenie nervous ek of so, moenie bang ek die vandag het hulle sien, okay, hulle kan jou jump, hulle kan jou vir die gat vat, hulle kan jou maak, dat net jou wat hulle wil. Nou, okay, luister toe na sy opdrag. En ek vat het so, nee. Luister maar wat hy sê. Right, nou, as jy aankom nou, ek weet nie wat ek kan sê nie, maar ek gaan maar nou, as jy aankom by Ellendale, so kan wat hulle nog het inboek daar, dan is daar soke mouse, as jy afgebaakte kone, met soke baas dat fucking strik tot in die dak mee ben. Alright, sit vir ons daar binnen, nou, hulle moes nou obviously vir jou naam by naam, as jy moes nou uit moet gaan en in moet gaan. Nou, voor jy ingaan, mee ben, hulle moes nou 'n strip search my bro. Waar jy basis vir jou heeltemal uit te reik, nou. Dan moet jy nou sit asof jy gaan nie so op jou knieën, asof jy gaat sit, maar net so gaat sit, gebuig te knieën, jy gaat sit sien, asof jy gaat sit. Dan moet jy 2-3 keer so maar, hulle metal detector onder jou gat die wees, my bro. Net omdat ek ons nie goed daarin sit. Ek weet nie hoe gaat 'n metal detector drugs in jou gat en kry nie, hoe as 'n metal detector nie 'n drug detector nie. Ek is daar nie, wat? Anyway, hy word toe ingeboek, first impressions, first, ding wat gebeur, basies mense wat daar binne is, is inmates wat my, so geattack het, wat was die officials, hulle is jaag my bro, ek kom in, klaar die fucking strip search kak gedoen, en ek moet nog die, hulle vraag my toe wat my naam is, of my ouderdom is en so, skryf nou my naam, Klibbat verkeerd, by the way, as Don's Klibbat verkeerd geskryf, as jy even one day die ding gaat sien, naam was Klibbat verkeerd geskryf, en ten tweede my age ook, die mense skryf waar, ek is 29 maybe, maar ek is 21. Hoe, kyk jy, anyway, ek moet by die juveniles gewees het, as by die juveniles, ek was toen in die adult section, alright, hier kom die ding in, ek gaan nie sê, as jy so, ek weet nie wat is die, nou, direct wat is die, ek is nie nog maar lang daar, opgeblij het, so, hier is die ding, right, ek is ook hier, obviously, nou gaan ek, ground-up kante toe, en, ek kom aan, nou sikkel of jy in 'n ding, wat hulle noem, 'n tank is 'n enkel sel waarin hulle mense wat siek is, of wat siektes het, of so iets man. En as ook maar die probationary celle, of die beginsel celle. So die celle soos by die holding cells, is maar net hy, as maar net die celle, maar as maar net iemand, ook maar by jou saam met jou, 1 of 2 mense saam met jou. Okay, alright. Hy is daar een, ek survive, maar alright, die brouw van my geselskap, ja, maar my net gemakkelijk, man, dat ek lekker gaan net, so by nerfskap, ek was in elk geval toch hier gewees, en ek sit toe en alles toe, wat. Eerste nacht survive ek. Hy tweede nacht, ek kom al af met enige tattoos en so, dan sê ek, ja, ek het 1, maar as jy related aan nommers, ek worry ook jy nommerskap, as net die 1 is die 1 nie so. Ja, nou oké, hulle verstaan nie die nommers nie. As Romeinse cijfers, my kindsgeboorte 13 mense, as julle nie weet wat Romeinse cijfers is, gaat google het asseblief. Anyway, nou, of my any other tattoos, ek sê, nah, nou other tattoos. As hy dan nog lekker, ek is baie jammer, no? Nou other tattoos, en so, is net die 1 op my linkerarm, linker voorarm. Hy daarvan, dan word ek uitgevat, dan word ek na, was het B1,
B2, B1. Zo'n kamer, man, een paradekamer. Ik ga daar een. Eerste ding wat ik ook afkeur, of de eerste persoon wat ik ook kan zien. Alleen met die generaal van die kamer. Of die generaals van die kamer, maar het was een oude man geweest, man. En zijn naam is Pagat. Ik weet niet wat bij thuis zie, maar Pagat, je dag als je het zien, ik heb het gezegd aan een video maken van jou, ik heb het gezegd aan een video post ook van jou. Ze zeggen gaan mensen worden. So, anyway. Kom toe aan, ik kom toen nou, maar je toe nog een ander brein. Ons is er 3 wat aan gegaan. En hij zei tevoorschijn, kijk hier serieus. Als je opstaat, ze moet schoonmaken. Als je inkomt, ze moet was. Ze moet zieke maken, ze zegt, voor kost het op tijd. Als ze niet gaan, dan gaat ze niet eten. En alles uit komt te stroom, man. Alright, nou, first things first. Ik zeg voor allemaal, kijk hier. Dat is eindelijk wat ik wil doen, ik wil mij was. Als je samen over dingen zegt, mij was. Alright, ik weet ook niet wat het is, maar uit mijn experience was daar niks. Kijk goed wat gebeuren daar. Al was die kamer gemixt met nummers. Het was 7, het was 8, het was 6 gemixt. So, ik kan nog niet zeggen, het is zo zoals het is bij die andere dronken. Nee, hij is nooit mijn experience, wat ik gezien heb. So, wat doe die saus en wat trekt mij door je fresh outfitje aan. En ik, zo toen bij een ander bradje, die bradje zei van mij, kijk, ik moet niet waarin mijn diamonds en zo. Ik ben niet general, obviously. Ik ben niet general van die kamer, mijn oom is van die kamer. Maar oké, toen kwam die mijn oom van die kamer naar mij toe. Die eerste brapa gaat. Hij vraagt me, kijk hier van wat zei. Dus ik van, nee, ik is van die wax. Toen ik kwam, zei nee, ik is van die wax. En man daar onmiddellijk om en mensen schreeuwen, yes, die is een homeboy. Ik zeg, oh, wat de hel gaat er nou aan? Hij rijdt die roppelen van mij. Hij van mij, oh, weet ik zei, nou ja, ik is echt gezocht, man. Nu aan voor mij. Kom het. Maar hij van mij zei, nee. Iso tangas fio space fio aja kan lees. Hij zei, homeboy en die. Oh, mijn tegen, like, yeah. Hier komt kak. Wat nog als hij? Wat doe die space? Ik leed er de eerste aan. Kou koei. Kool kalm. En net zo als allemaal opgewarmd met mijn kamer. Lekker gepraat. Maar kijk, ja, alles nog. Ja, gepraat de kamer. Hij had gepraat in zoetaar. Zo. Hij had geloof hoe gaan hij kamer. Daar was een pastor ook daar. Daar was military man ook daar. Mensen was niet zo dank gaan naar visie was daar. Was simpel goed. Maar 5 dagen wat ik aan geleerd. Ik denk het was 11 dagen of zo wat ik aan geleerd. Ik kan niet meer. Zijn vibe was niet cool, man. Niemand was betty, niemand was koffie. Niks. Wat ik van personally weet. Oké, ja, misschien niet die mensen elkaar zo hier en weer een beetje gemoerd als iemand kakker zoekt. Maar van mij personally was het ook al maar experience om die te gaan verstaan. Alright, ik was toen op vrijdag op Bijl uitgelaten. Ja. Keuze is still going down. Ik is bij thuis, so ik zal maar nog wachten tot 20ste. Doen we wat hulle sê, want dat is nou die final trial proceeding, as ik correct is. So ja, present story time, guys. Nou weet jullie ook. Oké, maar next time, ouwens, alsjeblieft. Ellen de hele is, kijk, ik ga nou niet zeggen, dat is Betty, van ik weet niet of het beet is, maar ik was in, ik het experience, het was die beet van mij niet. So, alright guys, nou weet jullie ook, hij is mijn first story time in mijn only story time. Want de volgende gaan niet weer van zulke shit. Ik zie jullie in de next year. Peace.